Welkom bij het DFT-debat. Onze pensioenen verkeren in zwaar weer. Ouderen klagen over het verlies van hun koopkracht en jongeren zijn bang dat er voor hun straks geen goed pensioen meer is. Is ons pensioenstelsel eigenlijk nog wel houdbaar? We debatteren daarover met drie gasten die ik graag aan u voorstel. Allereerst Peter Borgdorf, hartelijk welkom, directeur van pensioenfonds Zorg en Welzijn, Tweede Fonds van Nederland. Hans van Meert, hoogleraar internationaal pensioenrecht, ook welkom. En Gijs van Dijk, bestuurder van de FNV en expert op het gebied van de pensioenen. Alle drie hartelijk welkom. Even om erin te komen, alle drie een korte vraag. Peter Borgdorf, hoe groot is het risico dat u straks de pensioenen moet gaan korten? Wij houden er op dit moment echt rekening mee dat het kan gebeuren dat we in 2017 de pensioenen moeten verlagen. Dat weten we overigens pas op 31 december als we weten hoe dan de financiële situatie is. Maar ja, we waarschuwen mensen, het kan nu wel eens een keer gaan gebeuren. Maar u durft er nog geen kansen op te hangen, geen percentage? Nee, ik heb afgeleerd om te denken dat ik de toekomst ken. Nou, oké. Hans van Meerten, het pensioenstelsel moet worden hervormd. Daar is denk ik iedereen het wel over eens. Maar hoe urgent is dat eigenlijk? Nou, het had gisteren moeten gebeuren, ja. Denk ik. Dus alles wat we nog gaan doen, dat is puur achterstallig onderhoud? Ja. Oké. En Gijs van Dijk, hoe zeker zijn jongeren nog dat er voor hen straks ook nog een goed pensioen is? Ondanks alle slechte berichten nu wordt er voor jongeren nog steeds goed pensioen gespaard. Maar we moeten absoluut kijken naar vernieuwingen, hervormingen, zodat dat ook voor de jongeren goed geregeld is. Ja, nou goed, dan gaan we daar natuurlijk over doorpraten. We doen het in drie blokken, in drie thema's. We beginnen eerst bij de actuele financiële problemen, waar ik Borgdorf al even over vroeg. Pensioenen staan er nu niet goed voor. Daarna in twee blokken over de toekomst, wat moet er gebeuren. We hebben het over solidariteit. En we hebben het over keuzevrijheid, dat zijn de drie blokken. We beginnen met de actuele problemen, daar hebben we een poll over gehouden op de website. En die zien we hier. En de vraag was, het kabinet moet korting op pensioenen stoppen. Dus het kabinet moet ingrijpen om te voorkomen dat er gekort wordt. Ja, dan zie je een overgrote, het is iets meer dan een meerderheid, maar de keuze die het meest favoriet was, pensioenfondsen zijn rijk zat. Dus er moet ingegrepen worden. Gijs van Dijk, vindt u dat ook, dat er ingegrepen moet worden als die korting er inderdaad aan gaat komen? We kunnen nu echt geen kortingen gebruiken. Want we hebben het vandaag ook over een debat over een pensioenstelsel dat ook voor tientallen jaren nog houdbaar is. Nou, het huidige stelsel knelt. We hebben een groot probleem met het vertrouwen in pensioenen. Dat is sinds de financiële crisis flink afgenomen. Mm-hmm. Het laatste wat we nu aan de deelnemers moeten vertellen is dat na jarenlange geen indexatie, een aantal mensen hebben ook al korting ervaren, dat we weer moeten gaan korten. Dus ja. Ik heb het ook tegen de politiek gezegd, grijp nu in, zorg ervoor dat die kortingen niet plaatsvinden en tegelijkertijd moeten we praten over vernieuwingen van het stelsel. Ja, en Borgdorf, hoe kan dat ingrijpen? Is dat mogelijk? Ja, we kunnen heel simpel met elkaar afspreken dat een pensioenfonds voorlopig, mits de dekkingsgraad onder 110 is. Hè. Je moet wel genoeg, als je echt genoeg geld hebt, kun je gewoon doorgaan met wat je altijd gedaan hebt. De buffer moet hoog genoeg zijn. Maar als je dat niet hebt, dan moet je op dit moment tegen het fonds zeggen, je mag niet indexeren, maar je hoeft ook niet te korten. Onder de voorwaarde dat we snel naar een nieuw systeem gaan. Dat moet je niet nog een keer vijf of laat staan langer laten duren. Van Meert, is dat een goed idee als de korting eraan zit te komen, die toch maar uit te stellen? Nou, ik denk eigenlijk niet dat dat een goed idee is. Want op het moment dat je dat gaat uitstellen, die kortingen, dan krijg je dat probleem, schuif je voor je uit. Hè? Dus op dit moment moet je inderdaad, denk ik, die pijn gewoon nemen. En hoe pijnlijk dat ook is op sommige vlakken. Maar je moet dat gewoon durven te nemen. Anders dan blijf je dat probleem maar uitstellen, uitstellen, uitstellen. En komt het een keer weer terug. En dan moet je het weer gaan vertellen. Dus ik denk dat nu een keer de tijd van uitstel afgelopen is. En dat we nu moeten ingrijpen. En Van Dijk schuift dus eigenlijk de problemen door op het bordje van de jongeren. Nou ja, als je inderdaad kortingen uitstelt die op grond van het huidige systeem wel moeten, dan ben je inderdaad aan het uitstellen van het doorschuiven van dat probleem. Ja. Lekkere boodschap aan de jonge achterban. Nee, maar het geldt voor alle deelnemers. En veel deelnemers, en op dit moment ook mensen die nu pensioen krijgen, die hebben al jarenlang geen aanpassingen van hun pensioen. Dat betekent dat je jarenlang achteruit loopt. Sommige mensen hebben ook al kortingen gekregen vanwege de eerdere crisis. Nu zijn we bezig met een debat over de toekomst. En wij willen die deelnemers niet vertellen, ja, we hebben nog even slecht weer. U krijgt nog een klap op uw inkomen. Dat komt direct uit in je portemonnee, zie je dat terecht. Namelijk dat je gewoon minder krijgt. Dat moeten we nu echt voorkomen. En tegelijkertijd, want volgens mij zijn we het daar wel over eens, moeten we kijken hoe gaan we dat stelsel nou op een goede manier hervormen. Ja. En Borgdorf, is het mogelijk om zonder de pijn door te schuiven die kortingen te voorkomen? Nee, er is altijd pijn. Want als je te weinig geld hebt, dan moet je het een keer nemen. Alleen wat wij bepleiten is, doe dat nou in één keer. Ga niet
elk jaar weer een slechte boodschap vertellen. Want dat heeft te maken met het vertrouwen. Maar mensen die denken ook op een bepaald moment dat het alleen nog maar fout kan gaan. De werkelijkheid van vandaag is dat wij nog steeds 3 keer de inleg kunnen uitbetalen. Ondanks dat we er niet goed voor staan. Dus we moeten niet doen alsof het op dit moment allemaal niet goed zit. Maar wat we tegelijkertijd ook doen, en dat vind ik zelf heel erg ingewikkeld, we veronderstellen dat de economische situatie van vandaag de komende 60 jaar zo blijft. Zo is het systeem nu ingericht. Nou, ik vind dat vreemd. Ik zou heel graag de winst die een pensioenfonds maakt gelijk willen delen met de deelnemer. En de verliezen ook gelijk samen dragen. Dat kan in het huidige systeem niet. Dan zeg ik, daar willen we snel naartoe. Maar laten we dan onderweg niet nog een keer heel veel andere gekke dingen doen. En ik vind verlagen van pensioenen echt een hele ingrijpende maatregel. Als we dat kunnen voorkomen, dan zeg ik graag. Maar uw dekkingsgraad is rond de 90 inmiddels. Mm-hmm. Dat betekent dus dat is de verhouding tussen het vermogen dat u heeft en de uitkeringen die u verplicht moet doen. Ja. Van Meerte, wat betekent dat als een pensioenfonds op die stand zit? Nou ja, dat betekent dat ze fors moet korten, kort gezegd. Maar wat zegt het over de financiële situatie van zo'n fonds? Nou ja, kijk, als je dat zo bekijkt, dan kun je zeggen, nou, ze staan er heel slecht voor, de pensioenfondsen. En dan kun je natuurlijk zeggen, ja, dat komt door de lage rente, dat komt door de stijgende levensverwachting. Dat zijn inderdaad wel factoren die erbij een rol spelen. Maar volgens mij is dat niet de hoofdoorzaak waardoor pensioenfondsen in de problemen zijn gekomen. Die zijn met name in de problemen gekomen doordat ze gepretendeerd hebben een bepaalde belofte aan de deelnemer te doen die nu niet kan waargemaakt worden. En daarom zijn de mensen zo boos. En ik begrijp die woede ook wel, met name van de oudere generatie. Die zeggen van, ja, maar jongens, wij hebben toch altijd een gegarandeerd pensioen gehad. Tenminste, dachten wij te krijgen. En dat blijkt keer op keer op keer niet het geval te zijn. Dus inderdaad, ik ben het wel met Peter Borgdorf eens in die zin, dat ik zeg helemaal kappen met dat systeem en zo snel mogelijk overgaan naar een ander systeem. Ja, dat maar niet wachten, als ik u goed begrijp, op die lange termijn discussie met korte. Nee. Pensioenfondsen die gewoon moeten saneren, moeten dat gewoon nu ik doen. Ik denk dat we dat nu moeten doen, ja. Ik denk dat we niet meer moeten uitstellen, want we zijn al 10 jaar aan het uitstellen onderhand. En dat gaat op een gegeven moment fout. Ik wil me realiseren dat ik snap wel die redenering vanuit economische overwegingen, maar ik kijk naar wat het voor de gewone mensen betekent. Als wij de pensioenen verlagen, nemen we ze 2 weken boodschappen af. Mm-hmm. Nou, dat zit mij werkelijk als een steen in de maag. En dat wil ik doen als het echt helemaal niet anders kan. Maar ik denk dat wij nog voldoende escape hebben, nog genoeg mogelijkheden om bij te sturen. En ja, snel naar een nieuw systeem, waarbij we die verschillen niet meer zo kunnen laten oplopen zoals nu het geval is. Maar ik vind het echt heel erg moeilijk te verteren om tegen mensen die kleine pensioenen hebben. Bij ons is het gemiddelde pensioenuitkering 8000 euro bruto per jaar. De mediaan, dus de meest voorkomende uitkering, is 4700 bruto per jaar. En tegen die mensen met zo'n klein pensioen zeggen, oh ja, en omdat wij een 60-jarig perspectief hebben, gaan we het u vandaag afnemen. Ik vind dat heel erg moeilijk. En Van Dijk is hier instemmend geknik. Ja, dit is ook aan jongeren uit te leggen? Dit is voor mij ook goed aan jongeren uit te leggen. Want jongeren hebben ook behoefte aan een goed debat over de toekomst van onze pensioenen. De jongeren die sparen nu ook nog steeds. De jongeren hebben ook last dat er de pensioenen niet worden aangepast aan de koopkracht. Dus er wordt niet geïndexeerd ieder jaar. Daar hebben jongeren ook last van, want ze bouwen op. Maar die opbouw wordt niet geïndexeerd. Dus op lange termijn hebben ze daar last van. Ja, maar het is toch even zo, even als je zou korten, dat je toch weer eerder kan indexeren? Nee. Nee, op het moment dat je de vraag is korten nu nodig? Mm-hmm. En wij stellen nu, we zijn een goed debat aan het voeren. We hebben spelregels afgesproken een paar jaar geleden over hoe we de pensioenpot met elkaar verdelen. Maar dat komt nu zo onder druk door de hele lage rente, waar pensioenfondsen heel erg veel last van hebben. Nou, over die lage rente kunnen we waarschijnlijk een ongelooflijk ingewikkelde discussie voeren. Maar de pensioenfondsen hebben daar heel veel last van. Ja. Dat is toch gewoon een feit? Dat is toch niet een. Dat is een feit. Dat is toch geen overheidsbeleid of iets dergelijks? Daar zit absoluut dus ook overheidsbeleid aan vast. Want we zien juist door die ingrepen door Draghi vanuit Europa. Met de Europese Centrale Bank. Centrale Bank. Is de rente gezakt. En daar hebben de pensioenfondsen ook ongelooflijk veel last van. Ja. Dat is niet een rente die door de markt wordt veroorzaakt, maar gewoon een politieke keuze. Ja, maar wij vragen nu aan de politiek, realiseer je nu dat het vertrouwen van pensioenen onder druk staat? Wij willen aan heel veel mensen gewoon normaal kunnen vertellen, er is voldoende in de pot, want dat zit er ook in. We gaan er nu niet op korten. We kunnen het ook niet indexeren. Dat kan je mensen ook goed uitleggen. Maar voor de komende jaren even rust en pas op de plaats. Ja, ja. Van Meerte, was deze situatie te voorkomen geweest? Nou ja, laat ik eerst even vooropstellen dat ik er ook niet op uit ben. Of tenminste dat het niet leuk is om te zeggen tegen bepaalde mensen van we gaan nu uw pensioen afnemen. Dat wil helemaal niemand volgens mij. Maar
punt is wel dat pensioenfondsen staan er nu zo voor als dat ze ervoor staan. En dat is gewoon, valt niet te veranderen. Dan kunnen we natuurlijk zeggen, ja, maar dat is de ECB en dat is het rentebeleid geweest van de centrale banken en enzovoort, enzovoort. Maar ja, keer op keer op keer hoor ik al 10 jaar iets anders. En keer op keer op keer blijven pensioenfondsen de slecht voorstaan. Dus ik zou zeggen, ja, nu is het moment een keer aangebroken dat we echt nu eens een keertje de knoop moeten doorhakken. Ja. Want anders blijven we maar met dat probleem zitten. Ja, meneer Borgdorf, staatssecretaris Kleinsma heeft op een gegeven moment nieuwe regels gemaakt voor de pensioensector. Waarbij problemen wat over de tijd uitgesmeerd mochten worden. Er zou niet zo snel meer hoeven te worden gekort. Daar kon u al van profiteren. Maar zelfs binnen die regels hangt die korting u toch boven het hoofd. Dan moet je op een gegeven moment die pijn toch een keer nemen. Je kan toch niet zeggen dat blijft maar meer uitstellen en uitstellen en uitstellen. Nee, ik pleit ook bepaald niet voor uitstellen, uitstellen en uitstellen. Ik pleit ervoor dat wij de goede tijden met elkaar delen en dat we de pijn ook met elkaar delen. En dat is ons pensioensysteem gaat ervan uit dat je samen sterk bent. In grote collectieven. Veel mensen zorgen voor het pensioenopbouw en veel mensen gaan daarvan profiteren. En ik denk dat dat een goed systeem is. Op het moment dat je te weinig inleg zal hebben of te weinig rendement, wij verdienen uiteindelijk geld met geld. Als dat allemaal te weinig is, ja, dan moet je zeggen, dan moeten we de pensioenuitkering bijstellen. Of we moeten meer rendement maken, nou, dat is niet zo te verwachten. Dan moeten we misschien wat meer premie inleggen. Het zijn maar een paar knoppen waaraan je kunt draaien. Maar wat we vandaag moeten doen, is tegen elkaar zeggen, we hebben een andere opbouw van de bevolking. We hebben veel minder jongeren dan vroeger. We leven met z'n allen langer. Dus je moet of langer werken of minder pensioen. Ook dat is maar een hele simpele rekenformule om daaruit te komen. Nou, als we moeten nadenken over de vraag wat doen we met al die zelfstandigen die geen pensioen opbouwen. En al die grote vragen kunnen we nu oplossen. En wat mij betreft binnen 3 jaar. Dat moet echt kunnen. Ja. En dan zeg ik, laat ons nou even 3 jaar met rust. Maar dwing ons, wat mij betreft, om te zorgen dat we dan die vernieuwing ook inzetten. Nou, wij willen heel graag. En dan komt het wel goed. En ik vind dus weer een maatregel ertussendoor, vind ik op dit moment buitengewoon gelukkig. Even het afpellen dan. Korten vindt u een slecht idee. Ja. Dat willen we liever niet. En niet keer op keer op keer op keer, zoals Van Meer te zeggen. Nee. Dat is niet wat ik bepleit. Ik zeg alleen, geef ons nu even een standstill. Ja. Wij hebben sinds 2009, dus het jaar na de crisis, gezegd, mensen, dit gaat niet goed. U moet zich voorbereiden op minder goede tijden. Dus ook de veronderstelling dat wij altijd maar vertellen dat het goed is, die hou ik verre van mij. Wij hebben altijd gewaarschuwd. Denk maar toch maar even dat afpellen. De korte vindt het een slecht idee. Premies verhogen. Ook niet zo nou, goed op dit idee. Moment werken de mensen een dag in de week voor hun pensioen. En de vraag is of je daar nou veel bij kunt doen. 1 of 2%, dan houdt het ook niet. Nou, initiëren doen we al niet. Dus de enige knop waar nog aan gedraaid kan worden is dus de rente anders vaststellen. Zodat het er beter uitziet dan dat het nou ja, we hebben op dit moment een politiek gestuurde rente. En als de politiek dan zegt, ja, dat is nou eenmaal de markt, dan zeg ik, nee, dat is helemaal niet de markt. Als het echt de markt was, dan hadden we ook een markt voor lange verplichtingen, maar die hebben we niet. Van Meerten, stel nu, meneer Draghi, die zit er nog wel even in Frankfurt. En die rente wordt dus blijkbaar helemaal door meneer Draghi bepaald en staat helemaal los van de markt, is hier even de veronderstelling. Stel dat, door toenoem van meneer Draghi, de rente nog heel lang heel laag zal blijven. Ja. Wat gaat er met mijn pensioen gebeuren als we het aan deze twee heren overlaten? Nou ja, niet goed, denk ik. Kijk, ten eerste, volgens mij heeft de lage rente ook als bijkomend effect, zeg maar, dat de assets dus de linkerkant van de balans, zeg maar, gewoon stijgt. Hè? Dus dat is het voordeel, zeg maar, van een lage rentestand. Het is niet alleen maar de verplichtingen, het zijn natuurlijk ook de assets die je hebt. De beleggingen. De beleggingen. Ja. Hè, die stijgen daardoor ook. Maar nog belangrijker is... De afgelopen week gaat het niet heel lekker op de beurs, maar normaal gesproken is dat wel het geval. En je zou natuurlijk kunnen zeggen, en daar ben ik ook wel een voorstander van, laten we nou, volgens mij meneer Borgdorf ook, laten we nou dat pensioen niet afhankelijk maken van de rekenrente. He, en dat je dus gewoon een pensioen opbouwt, zeg maar, en dat je naar een systeem toe gaat waarbij je niet hoeft te verdisconteren, zoals het in vaktermen heet, maar waar je gewoon eigenlijk onafhankelijk, min of meer, voor zover dat kan, want je bent natuurlijk altijd van de beurs afhankelijk, maar in ieder geval daar een systeem ontwikkelt wat minder eigenlijk beursgevoelig is. Ja, ik had tot slot om de blok af te ronden, ik had me enorm voorgenomen om dit begrijpelijk en niet technisch te maken. Het is nu al, denk ik, aan een gemiddelde pensioendeelnemer niet meer uit te leggen. Heel kort tot slot, Van Dijk, u spreekt natuurlijk heel regelmatig gewoon pensioendeelnemers als vakbondsman. Snappen die nog dat een pensioenfonds nog nooit zo rijk was en tegelijkertijd dat we pensioenproblemen hebben? Dat is niet uit te leggen. Want aan de ene kant zit er dus heel veel geld in die pensioenfondsen. Aan de andere kant gaat het niet goed, want die rente is heel laag, dus je mag weinig uitkeren. En dat is als je hele leven lang pensioen hebt gespaard, of misschien als je helemaal aan het begin staat en je moet je pensioen nog sparen, zijn dat hele gekke boodschappen. Ja.
Waar kan ik dan nu op rekenen? Maar zegt het iets over het beleid of zegt het misschien stiekem ook iets over het pensioenstelsel wat we met elkaar hebben gemaakt? Hebben we niet een soort monster gebaard? Nou, het huidige stelsel piept en knarst aan alle kanten. En het is voor mij, voor iedereen duidelijk dat we in dit stelsel jongeren, ouderen, werkenden worden er niet beter van. Nee. Dus dat, ik wil ook niet eindeloos de rekening vooruitschrijven. Ik wil ook niet naar jongeren zeggen, dit korte, dat gaan we eindeloos niet doen. Maar het gaat erover dat we nu even rust moeten hebben. Ja. Want als we het hebben over nieuwe pensioenen, dan is het van belang dat we al die deelnemers gaan meenemen. Dat we het begrijpelijk kunnen uitleggen. Ja. En dan heb je draagvlak. En dan kan je die reuring even niet gebruiken. Met reuring creëren we niet het draagvlak dat we hartstikke hard nodig hebben. Nee. Want wij hebben ook vanuit het verleden geleerd, ook de FNV, grote besluiten over pensioenen kan je alleen doen als je dat met de deelnemers doet. Ja, de FNV en pensioenen, dat heeft een verleden. Dat ziet er heel goed uit. Ja, dat wens ik u niet toe. Het tweede blok, gaan we naar de toekomst. De vraag is, hoe solidair willen we nog zijn met elkaar? En we zijn even met een camera de straat op gegaan. Met onder andere de vraag, denkt u dat er voor u straks nog een goed pensioen is? Ik heb eigenlijk nog niet zo goed over nagedacht, dus ik weet het eigenlijk niet. Ja, groot vertrouwen. We bouwen het op in onze eigen BV, dus ja, dan mag ik toch hopen dat het wel in orde is. Een beetje vertrouwen. Ik had vroeger heel veel vertrouwen in pensioen en het opgebouwde pensioen. Maar de afgelopen jaren en zeker het moment dat ik pensioen kreeg, nou, blijkt dus dat de pensioenfonds een heleboel dingen hebben gedaan die ze van tevoren niet hebben verteld. En ik vertrouw er niet op dat dat ineens anders gaat worden. Nee, niet heel erg. Waarom niet? Omdat ik niet heel veel vertrouwen heb in alle grote maatschappijen die mijn geld beleggen. En ook niet in de overheid, want ik weet niet exact wat zij zullen gaan doen in de toekomst. Borgdorf, hoeveel vertrouwen is er nog in u als pensioenbestuurder? Ik bedoel het niet zo persoonlijk natuurlijk, maar nou, ja, u vertegenwoordigt nu even de sector. Nou, het raakt ook altijd de mensen die in die sector werken. Laten we daar nou ook geen misverstand over hebben. Maar de werkelijkheid is op dit moment dat mensen zeggen, ik vertrouw het systeem niet. Dat horen we ook in het filmpje terug. Mm-hmm. Maar mijn eigen fonds vertrouw ik wel. Wij hebben nog steeds een hele hoge loyaliteit van onze eigen deelnemers. Dus blijkbaar is er ook niet automatisch hetzelfde gevoel in het algemeen als bij je eigen pensioenfonds. Want ik hoor dat van collega pensioenfonds ook, dat dat zo werkt. Maar ja, het vertrouwen is enorm gedaald. Maar er zitten ook verkeerde veronderstellingen. Een van de veronderstellingen die ik heel vaak hoor, dat pensioenfondsen niet kunnen beleggen. Nou, wij hebben sinds onze oprichting in 1969 een gemiddeld rendement van boven de 8% gehaald. Inclusief alle crisissen die we tussendoor hebben gehad. Nou, ik daag iedereen uit om op een individuele rekening met zo'n langjarig perspectief meer dan 8% te maken. Beleggen kunt u als de beste. Wij kunnen heel erg goed beleggen. Alleen de mensen hebben het beeld dat het geld verjubeld is. Ja. Dat is jammer, het is echt niet zo. Nee, maar toch, we kwamen net ook even voorbij, dan gaan we naar de andere ook. De pensioengarantie bleek eigenlijk toch een illusie te zijn. Ja. Is dat het eerste wat eraan moet? De suggestie dat er een soort gegarandeerd pensioen is? Nou, ik geloof niet in garanties in het leven. Ik weet niet hoe het weer morgen is, ik weet mijn gezondheid niet. En waarom zou ik dan wel precies weten wat mijn pensioen is? Ik geloof er niet in. Je moet veronderstellen dat er een zekere continuïteit van je inkomen is. Dat moeten we met elkaar organiseren. Maar zekerheden in de zin van garanties moeten we elkaar niet aanpraten. Het is onzin. Ja, en het enige wat er dan in uw systeem, zou ik zeker weten, is welke premium inleggen en welk pensioen er dan uitkomt, dat vertrouwen aan u als belegger toe. En dan is vertrouwen alleen niet genoeg. Ik vind dat pensioenfondsen ook net zo goed als alle andere maatschappelijke organisaties moeten vertellen wat ze doen, hoe ze het doen, met welke gevolgen dat gepaard gaat, zodat de deelnemer ook kan weten, oké, daar zitten mensen met verstand van zaken. Die doen echt hun best voor mij en ik zie ook dat dat resultaat heeft. Maar in ieder geval, die garantie moet eraf van Meerte. Kunt u zich daarbij aansluiten? Wat is volgens u de crux van de hervorming? Nou ja, dat die garantie eraf moet, dat is inderdaad iets waar we het allemaal wel over eens zijn, denk ik. Leren wennen aan een onzeker pensioen, dat is het ja, dan, hè? Precies. Maar de reden waarom de mensen nu zo kwaad zijn, en ja, je kan het ze niet kwalijk nemen, denk ik, is dat zij dachten dat ze dat niet hadden, hè, dat ze een zeker pensioen hadden. Dus met andere woorden, ja, zij gaan nu de barricades op, zullen we zeggen, omdat zij in de veronderstelling leeft. Ja, ik krijg een zeker pensioen op datum X en dat blijkt dus niet het geval te zijn. Dus inderdaad, je moet gewoon heel helder communiceren. Ja, het is gewoon onzeker, dat pensioen. En dan is even de vraag, hoe gaan we dan om met zeg maar de opgebouwde last uit het verleden? Dat is nog steeds even de vraag hier waar we alle experts over twisten. Ja. En dat is de grote uitdaging, denk ik, waarvoor we staan. Maar waar we het wel over eens zijn, dat vind ik een stap vooruit in ieder geval, is dat dus een pensioen niet garandeerd is. Ja, dat is het belangrijkste. Dus we moeten dan ook leren leven met die risico's. En hoe ziet die solidariteit er, Gijs van Dijk, dan idealitair uit? Onlangs iets gezegd over inkomensafhankelijke premie. Wie moet met wie nog solidair zijn in zo'n systeem?
We hebben het over garanties gehad en over hoe moet je pensioen nou het beste vormgeven. Het is in essentie heel simpel. Je hebt premie, je moet rendement maken en dan krijg je een uitkering. En de solidariteit zit er nog in dat je met elkaar de risico's deelt. Want stel dat ik het helemaal alleen zou doen. Ik heb premie, die leg ik in, die ga ik zelf naar de beurs, ga ik beleggen. Iedere klap moet ik zelf persoonlijk opvangen. En de kracht van ons huidige stelsel is, ondanks allerlei mankementen, is dat we ervoor zorgen dat we met alle deelnemers in zo'n fonds de risico's delen. En uiteindelijk is dat voor het individu levert dat het beste resultaat op. Ja. Dus dat is wel de essentie van solidariteit, is dat solidariteit levert gewoon het beste pensioenresultaat. Ja. En nu is nog, zijn mensen die kort leven zijn solidair met mensen die lang leven. Dat weten ze van tevoren niet, maar ja. Zo werkt het natuurlijk. Dat moet gewoon blijven bestaan. Nee, ik vind wel dat we goed moeten kijken, ook kunnen we ook in het huidige stelsel al doen, dat iedereen die premie betaalt ook voldoende moet terugkrijgen, voldoende moet opbouwen en uiteindelijk voldoende pensioen moet krijgen. En we zien nu dat in te veel regelingen de hoge inkomens profiteren. En dat zit hem niet in dat we een inkomensafhankelijk pensioen willen, want zo wordt dat dan wel eens gesteld. Mm-hmm. Maar het gaat erom dat we voor iedere inkomensgroep een eerlijke opbouw willen. Ja. En dat kan nu al, daar hoeven we niet een heel nieuw stelsel vorm te geven. Maar dat is wel, ik vind dat heel normaal. Want nu betalen laag opgeleide, betalen mee aan het pensioen van een hoog opgeleide. Ja, betalen in de meeste fondsen mee. En zeker als je een fonds hebt waar heel veel inkomensgroepen waar ze in zitten, van laag betaalde en hoog betaalde. Dus uiteindelijk dat de laag betaalde gedeeltelijk de pensioenen van de hoog betaalde betalen. En wij vinden gewoon, het moet voor alle inkomensgroepen en alle mensen een beetje eerlijk zijn. En nog een andere solidariteit, die vraagt ons straks aan alle drie. De doorsneepremie, weer zo'n technische term, waarmee jongeren solidair zijn met ouderen. Kan dat er een keer uit? Er zitten nu al allerlei knelpunten in die doorsneesystematiek. Jongeren betalen voor ouderen. Want stel dat iedere werkende zou opbouwen in een fonds, hebben we geen probleem met de doorsneesystematiek. Zo heet dat dan in die zin in een duur woord. Maar dat is op dit moment niet zo. Want we zien in de ontwikkeling van zelfstandigen die opkomen. Dus die misschien wel even opbouwen, maar op een gegeven moment ook weer voor zichzelf beginnen en geen pensioen opbouwen. Precies, de wereld is veranderd. Mensen hebben niet meer 40 jaar eenzelfde fulltime baan. De wereld is in die zin veranderd. Dus die systematiek die knelt. En ik hoor allerlei mensen zeggen, daar moeten we vanaf. Maar niemand heeft mij nog verteld, want dat kost nogal wat. Dat is een rekening van 100 miljard die je met elkaar zou moeten oplossen. In alle huidige gevallen moet je mijn manier, dat moet je iets voor regelen. Je zult een overgang, want als je van deze systematiek af wil, dan kost dat. Dat is berekend en er zijn alle deskundigen zijn linksom of rechtsom, maar het komt op 100 miljard. Maar die 100 miljard hebben we over opgelost. Het gaat hem even om de gedachten. Dat is op zich. Ik wil naar allerlei varianten kijken. Maar in die zin hebben we natuurlijk ook geleerd van het verleden. Je moet oppassen dat je niet in rekening bij de huidige werkenden gaan we die neerleggen. Ja. Van de 30-jarigen die jarenlang eigenlijk de rekening moeten gaan betalen. Ja. En dat, als we daar een oplossing voor vinden, willen we daar echt naar kijken. Oké, okay. Van Meerten, hoe belangrijk is dat die doorsneepremie waarmee jongeren dus meebetalen voor pensioen van ouderen eraan gaat? Nou, ik vind het een hele leuke discussie, de doorsneepremie. Of dat we misschien aan een degressieve opbouw in vakjargon moeten. Of hoeveel we moeten inleggen en tegen welke. Allemaal heel erg leuke namen. Maar er zit volgens mij niet het fundamentele probleem. Okay. Dat zit niet de kern. De kern zit inderdaad, welke risico's willen we met elkaar delen in het nieuwe systeem? Nou ja, Theo Kokke, hoogleraar aan de VU, heeft daar een paper over geschreven, wat ik wel interessant vind. Hij zegt eigenlijk van, je moet alleen delen die risico's die voor iedereen verschillend zijn. Als je deelt risico's, zeg maar, die voor iedereen gelijk zijn, heeft het geen zin om dat te delen. Dus die moeten eruit, uit het nieuwe systeem. En je moet het dus alleen delen, bijvoorbeeld, ik leef langer dan weet ik het wie. Hè. Dat kan je delen, het micro-lang leven, zullen we maar zeggen, in een collectief van deelnemers. Maar dat soort risico's dus, maar meer ook niet. Ik zou zeggen dat daar dan de sleutel ligt. Maar dit uitgangspunt is toch het beste pensioenresultaat voor ieder? Ja, klopt. En we leren, en er zijn allerlei berekeningen over gemaakt, dat op het moment dat je de risico's blijft delen, ook tussen generaties en op alle mogelijke manieren, dat uiteindelijk het beste pensioen oplevert. Nou ja, ik weet niet of dat inderdaad zo uit die berekeningen blijkt, maar het is in ieder geval zeer complex. En intransparant, want we zijn bezig met allerlei mechanismen te introduceren. Waar eigenlijk, dat blijkt nu, waar eigenlijk de experts niet van weten, hoe zit het nou precies? Hoe zit nou die herverdeling in elkaar? Welke risico's dragen we nou met toekomstige generaties die nog niet eens geboren zijn? We kennen die sommen heel erg goed. En voor mij is het heel simpel, als je risico's deelt, heb je 3% meer pensioen. Nou, ik vind, in de huidige tijd wil ik graag uitleggen dat we 3% meer pensioen op die manier kunnen organiseren. De veronderstelling dat pensioen ooit simpel zou zijn, vind ik een valse en ook een verkeerde veronderstelling, omdat je mensen op het verkeerde been zet. Alsof een financieel product makkelijk is, alsof verzekeren makkelijk is.
Kijk, voor mij is het heel simpel. Voor mensen betekent pensioen, ik geef mijn portemonnee af als ik begin met werken en ik krijg aan het eind van mijn loopbaan krijg ik weer wat terug. Dat is voor hun pensioen. En dat wij daar een enorme techniek achter hebben. Alleen al de levensverwachting van mensen, die moeten wij doorrekenen. Nou, ga nou aan de gemiddelde Nederlander vragen hoe oud hij wordt. Dat weet hij niet. Natuurlijk niet. Maar toch even om die doorsnijpremie, die heel technisch klinkt, maar toch vrij concreet is. Ja, daar kunnen heel we concreet vanaf. Te maken, daar kunnen we vanaf. Nee, daar kunnen we vanaf. Dat is op zich niet zo ingewikkeld. En het is waar wat Gijs van Dijk zegt. Op het moment dat iedereen zou meebetalen, alle werkenden, aan een pensioen, heb je er geen last van. Als je dat niet doet, dat mensen in en uit het systeem stappen, dan moet je daar vanaf. Nou, graag, geen enkel probleem, kunnen we regelen. Ja. Is overigens in het huidige contract iets ingewikkelder dan in het contract wat wij ambiëren, maar het kan. Dat zorgt ook nu voor het generatieconflict ook, hè? Dat jongeren dus meebetalen voor ouderen. Dus in die zin voor het draagvlak van het stelsel. En nou is het, dan is vervolgens, dat is waar. Die discussie ken ik. Maar dan ga ik vervolgens de deelnemers bij Pensioen van Zorg en Welzijn vragen, wat vinden jullie nou van solidariteit? En tot mijn, ik blijf het verrassend mooi vinden dat meer dan 90% van onze deelnemers, jong en oud, zegt, ik wil solidair zijn. Ik wil niet dat we geluk- en pechgeneraties hebben. Want een van de stellingen dat Theo Kokke zegt, je moet alleen maar delen wat onvoorzienbaar is. Nou, onvoorzienbaar is of jij tot een pech- of een gelukgeneratie behoort. En wij zeggen, dat moet je niet willen. Maar dan even tot slot, Gijs van Dijk, bedoel, die doorsnijpremie van jong en oud, dat kan eruit. Dat is technisch haalbaar, achter die wand waar die techniek dan zit. Ja. Als Borgdorf het oplost, dan is FNV voor. Nou, gaat Borgdorf dan ook betalen? Hè? Want ik zei van, wij willen eens kijken naar allerlei soorten regelingen. En als het knelt, dan. En we kunnen er vanaf. Elke stelselwijziging heeft gewoon. Heeft natuurlijk ingewikkelde consequenties. Nou, we hebben het net gehad over de moeilijke tijden waarin we leven: mogelijkheid van kortingen. Jarenlang geen indexatie. Gemis aan vertrouwen. En volgens zeggen we tegen de huidige werkenden. Degene die op dit moment zeggen, we willen er vanaf, hè, van die doorsneepremie. Ja, jullie moeten wel de rekening betalen. Ja, en dat is ja. een berekening van 100 miljard over heel veel jaren. Maar goed, ik ben FNV-lid, ik ben 44 jaar en ik ga volgend jaar ZZP'en. Ja. Dus als FNV-lid zegt u als bestuurder tegen mij, van, nou heb je pech gehad, heb je 44, tot je 44ste bijgedragen aan pensioen van ouderen. En daar ga je niet de premie van terugkrijgen. Dat is precies het knelpunt. En daar heb je helemaal gelijk in. Maar een oplossing hoor ik nog niet helemaal. Dus vandaar de oplossing, die liggen er wel in het ombouwen van het stelsel. Alleen, en daar wil ik echt voor waken, is dat we voorzichtig omgaan met 100 miljard. En zolang er geen oplossing is voor die 100 miljard, kunnen wij, niet, is het wel heel gemakkelijk om te zeggen, we gaan er naartoe. Maar de intentie is de rekening. Alleen, wie gaat de rekening betalen? Ja, dat is een goeie. Dat lossen en we niet. En hoe hoog is de rekening? Ja, hoe hoog is de rekening? Ja. Het laatste blok. Nog even één dingetje over die geluk- en pechgeneraties. Als ik zeg maar nu om me heen kijk, dan zie ik alleen maar pech- en gelukgeneraties, met name pechgeneraties. En volgens mij is dat ook niet de bedoeling, snap je? De manier waarop nu dat systeem zeg maar functioneert, is dat bepaalde groepen meer bevoordeelt dan anderen. Nou ja, als we het over een pech- en gelukgeneratie hebben, dan hebben we dat nu al. We zijn nu vooral de pech aan het delen. Maar tot slot, het laatste blok gaat over keuzevrijheid. Ook een ander aspect. En daarvoor zijn we bij Casper van Ewijk geweest, de directeur van het pensioeninstituut Netspar. Nou, meer keuzevrijheid moet je natuurlijk een beetje mee oppassen. De kracht van het Nederlands pensioenstelsel is dat we voor iedereen een verplicht pensioen hebben. Als je het niet hebt, sparen mensen niet en dan gaat er van alles mis. Het is ook niet altijd wel of niet keuze. Hè. Je kan keuzes ook heel goed sturen. Dat leren we nu uit het buitenland. Dat noemen we keuzearchitectuur. Bij sommige dingen kan je keuzes wat meer opleggen. En anderen kan je keuzes wat meer vrijheid geven. Dus iets wat heel goed werkt vaak is, als je niet wil kiezen, want mensen vinden het vaak ook vervelend om te kiezen. En zeker met iets als pensioenen wat toch iets abstracts is. Dan kan je zeggen, van, nou, als je niet kiest, dan doen we gewoon dit voor jou. Dat is gewoon een standaard pensioen en met die en die oplossing. Maar als je graag wil, dan kan je afwijken. Nou, wat zie je? Dat soort regelingen hebben we nu voor een deel. Dat 95% van de mensen die volgt de standaard. Maar 5% van de mensen die echt willen kiezen, die hebben dan wel de mogelijkheid om te kiezen. Ik denk dat het gevoel geeft van het pensioen is iets meer van mij, dat wel versterkt. De hoeveelheid keuzevrijheid die we aankunnen of die we willen is beperkt van meer. Is het toch een goed idee om veel meer keuzevrijheid te introduceren? Nou ja, veel meer weet ik niet. Maar ik ben wel voorstander van het feit dat, of ik ben er nog niet helemaal uit of de werkgever of de werknemer dat nou moet doen. Ik zou zeggen, als je die lijn doortrekt, dan moet de werknemer dat doen. Om een eigen pensioenuitvoerder te kiezen. Ja. Om gewoon een deel van het salaris wat hij moet afstorten. Hè? Dus wel een verplichting aan de regeling zoals dat je in je denkt, grond heeft. Je denkt, naar Borgdorf vertrouw ik mijn belegging niet meer toe, je gaat naar de concurrent. Dan ga ik naar Pietje, dan ga ik naar een ander toe. Weet je. Ik zeg niet dat Borgdorf het slecht doet, dat helemaal niet. Nee. Weet je wel, bij wijze van spreken. Pas op, hij is
staat naast. Nee, daarom. Ja. Dus, we hadden afgesproken niet te slaan. Ja. Nee, maar ik vind wel inderdaad dat je zeggenschap moet hebben wie je dan je pensioen uitvoert. En, ja, dat zou de belangrijkste keuzevrijheid moeten zijn. Dat je zelf je uitvoerder kan precies. En hoe je dan moet beleggen enzovoort. Nou, dat, daar heb je inderdaad experts voor. Ja. En dus dat zou ik niet zelf overnemen. Weet je concurrentie, meneer Doornroef? Dat lijkt me nog geen verkeerd idee. Oh. Nou, ik ben niet zo'n heel grote voorstander van. Ja, jammer dan. Ja. Kijk, wat ik zie is dat sommige pensioenfondsen hoge kosten in rekening brengen omdat ze klein zijn. En het grote fondsen minder hoge kosten in rekening brengen omdat ze groot zijn. Dat klopt. Maar op het moment dat er echt keuzevrijheid is, dan gaan we doen wat verzekeraars doen. En zorgverzekeraars zijn daar een heel mooi voorbeeld van. Elk jaar, november, december, enorme offensieven om maar te zorgen dat jij bij die zorgverzekeraar je zorgverzekering onderbrengt. Al die kosten worden betaald door de deelnemers bij die zorgverzekeraar. Hm. Nou, ik wil niet naar zo'n wereld toe. Ik heb dus veel liever dat we volledig transparant vertellen aan de deelnemer wat de kosten zijn in de regelingen. En dat zie ik op dit moment gebeuren. En dat de deelnemer tegen zijn eigen pensioenfonds zegt, hoe ben je eigenlijk met kosten bezig? Maar toch, u moet misschien straks korten en uw concurrentfonds niet. Ja, dan was het toch fijn geweest dat mensen al eerder hadden kunnen uitstappen bij u. Dat is één heel groot voordeel. Ja, het is geen voordeel als je het over slechte dingen hebt. Maar ik verwacht dat volgend jaar de meeste fondsen aan de beurt zijn op een aantal ondernemingspensioenfondsen. Daar waar de onderneming zegt, wij willen niet dat de deelnemer daar gevolgen van draagt. Maar één ding zal zeker zijn, als ik een vrije keuze heb, ben ik niet welkom bij het pensioenfonds van Shell. Want dan zegt Shell, dat is voor onze eigen deelnemers. Nee, natuurlijk begrijp ik. Maar denkt dat meer een deel van de sectorfondsen moet gaan korten? Ik vrees dat dat zo het geval is. Ja, maar als we nu bijvoorbeeld stel je even voor, hè, ik klop aan en ik zeg, nou, ik zit bij pensioenfonds X of Y. En nou, dan wordt me even keurig uitgelegd, ja, dat werkt zus en zo. En we moeten korten, dan is het goed. Nee, zo werkt het dus niet. Dan had ik liever gehad, van, ja, inderdaad, wat jij zegt, nou, mijn buurman doet het anders. Dan ga ik toch liever daar zitten, zo zit het. Gijs van Dijk, u vertegenwoordigt een miljoen zeer mondige leden. Ja. Die willen vast wel zelf kunnen kiezen. Ja, maar het zorgverzekeraarsmodel, daar hebben we natuurlijk nu al een paar jaren mee geoefend. Als je dat uitlegt, dan zegt iedereen, en voor mij zegt de meerderheid van Nederland, dat willen we absoluut niet in ons pensioenstelsel. Want juist die grote collectiviteiten, die zorgen er in ieder geval voor dat mijn pensioen goed wordt opgebouwd en dat ik uiteindelijk gewoon tegen lage kosten gewoon netjes mijn uitkering en mijn pensioen krijg. Dus daar ben ik absoluut niet voor om een soort van vrije markt in de pensioenen los te laten. Want dan krijg je precies waar de zorgverzekeraars en de zorg nu last van heeft. Dat moeten we echt absoluut niet doen. Pensioenen moet je, zijn arbeidsvoorwaarden, zijn uitgesteld loon. En die grote collectiviteiten die tegen lage uitvoeringskosten die pensioenen vormgeven, dat is echt het beste systeem dat we hebben. Maar natuurlijk geven ook FNV-leden, en we hebben ook onderzoek breed gedaan, mensen willen keuzes hebben. Als het gaat over hoe hoog moet mijn pensioen zijn. Want je kan bijvoorbeeld hoog-laag constructies. Dat hebben we nu ook al. En misschien wil ik wel kiezen voor een bepaalde vorm van beleggingsbeleid. Maar in dat onderzoek hebben we ook laten zien, hoe meer keuzes je inbouwt, hoe duurder het wordt. Dus op een gegeven moment krijg je de afruil. Ja, ik wil eigenlijk, waar we naar streven, het beste pensioenresultaat. Maar als ik heel veel keuzes in dat systeem ga inbouwen, dan gaat dat geld kosten. Ja, maar zie je de gemiddelde deelnemer toch denken van, ik kijk naar mijn portemonnee, ik kijk ook naar wat ik later wil. Ik wil gewoon voldoende pensioen krijgen. Ik kies toch voor iets minder keuze. Ja, wat Van Ewijk zei, maar dat geeft mensen wel het gevoel, de pensioen is een beetje voor mij. Ja. Dat, daar zit wel iets in. Ik zie heel veel instrumenten. Nee, maar dat, ik denk ook dat als het misschien iets aan rendement kost. De vraag is of dat meteen al het geval is. Hoe meer keuze, hoe meer rendement je verliest, dat is waar. Maar het is wel waar dat we in een tijd leven dat mensen zeggen, geef mij de keuze. En of ik hem maak, die keuze, dat is nog even de vraag. Van Ewijk voorstelt, zorg wel dat er een soort basis is waar mensen, als ze niet kiezen, in elk geval weten dat het voor hun goed geregeld is. En mensen die wel willen kiezen, nou, die kunnen we die vrijheid best van een stukje geven. Maar de vraag is echt hoe ver je daarin wil gaan. Ja. De keuze om minder pensioen op te bouwen op je 30ste is een keuze die vandaag een paar euro oplevert en straks heel veel euro kost. Nou, ik vind dat we dan mensen mogen waarschuwen tegen dat soort keuzes. En dan blijkt ook, onderzoek van de collega's in Amsterdam, Paul de Beer heeft laten zien, dat mensen die keuze helemaal niet willen als dat in hun nadeel zou kunnen uitpakken. Ja. Dan zeggen ze, zorg voor mij. Ja, laatste woord is aan Van Meerte. Nou ja, er zijn twee dingen inderdaad. Ten eerste, kijk, we zitten nu, dat noemen we dan de verplichtstelling, hè? We zitten verplicht bij een bepaald pensioenfonds. Maar we moeten daarbij ook erkennen dat die verplichtstelling is opgehangen aan de mate van solidariteit. Dat was de rechtvaardiging voor de inbreuk, zeg maar, die werd toegestaan.
En als we nu daaraan gaan morrelen, en als we dus een individueel DC-product of een individueel beschikbare premieproduct gaan ontwikkelen, ja, dan vervalt er mij eigenlijk de rechtvaardiging om überhaupt verplicht Hoe minder solidariteit, hoe minder logisch is het. Daar denken juristen ook wat verschillend over. Nou ja, de meesten zijn het wel over eens in ieder geval dat de grote verplichting, zoals we dat dan noemen in vakjargon, dus aan een fonds, eigenlijk problematischer wordt naarmate je dus eigenlijk aan die solidariteit tussen aanhalingstekens zit te schroeven. Hè. Ja. Dus dat. Maar als je eenmaal begint te draaien aan die knoppen van solidariteit en keuzevrijheid, dan gaat de mate van verplichtstelling wordt ook vanzelf. Die wordt daarmee dunner in ieder geval, die wordt stukken dunner. Ja. Dat kan, en dan neem ik pensioen van zorg en welzijn toch maar als voorbeeld, omdat ik dat het beste ken. Wij hebben een grote 23 cao's hebben gezegd, elke keer, elke 5 jaar vrijwillig, zeggen ze weer, wij willen bij dat fonds, want dat is goed voor ons. En dat is goed voor onze deelnemers, dat is goed voor onze werknemers. Ja. En dan zijn er ook nog tientallen werkgevers, zelfs honderden werkgevers die zeggen, ik val niet onder die verplichting, maar ik wil toch bij dat fonds. Nou, ik denk dat we dat ook vast mogen houden. Dat samen sterk is, dat je samen betere resultaten hebt. En dan vind ik het echt jammer als we de discussie vervuilen met allerlei hypothetische veronderstellingen. Laten we alsjeblieft zorgen voor goede pensioenen voor gewone mensen. Daar ben ik het ook wel mee eens, maar dat gebeurt alleen op dit moment niet. Nee, daar gaan we mee afronden. Na de uitzending dan gaan we elkaar wel de hersens inslaan misschien. Maar goed, dan zijn de camera's uit. Zeer bedankt alle drie voor dit debat. En dit was het DFT Pensioendebat. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer.